Ja? En ja! Allemaal welkom om de winkel te houden. U moet ongelooflijk trots zijn, meneer Ben ik ook heel trots. Als je ziet wat er nu allemaal weer gepresteerd is in een korte tijd, in 3-4 weken. Want we zijn 3 weken hebben we de winkel dicht gehad. Als je ziet wat daar gebeurd is, dat is echt waanzinnig. Ik ben zelf al binnen geweest, ik weet niet of je het al gezien heeft. Maar het is echt een prachtige winkel geworden. U bent 4 jaar geleden begonnen hè, met deze winkel? 3 jaar. 3 jaar geleden met het pakhoes. Maar daarin hadden we met name heel veel de meubels en andere goederen. Maar nu is het door de komst van het textiel. Vanaf 1 maart doen wij alle inzameling van textiel van Venlo. En dan doen we ook te sorteren daarvan. En daardoor hebben we de mogelijkheid om natuurlijk heel veel kleding in de winkel nu te presenteren. En daardoor hebben we ook meer ruimte nodig. En vandaar is een van de grote redenen om vervolgens hier deze winkel te heropenen en groter te hebben. Is dit belangrijk voor Venlo, zo'n winkel? Ja, dat is heel belangrijk. Zeker voor mensen met een kleine beurs, zeg maar. Om dan vervolgens kunnen ze hier voor een leuke prijs kunnen ze hier producten kopen. En dat is dus het grote voordeel, dat je dus iedereen kan daar dan ook terecht. Ja. Nou, de opening was al een groot succes, hè? Ja, als je over mensen, ja, klopt. Had u dat ook gedacht of niet? Ja, we hadden wel verwacht dat er veel mensen komen, maar zoveel hadden we niet verwacht. Het is echt waanzinnig wat er al mensen al binnenkomen. Het leek wel Primark, om maar zo te zeggen. Mevrouw, net binnen, na de opening, wat vindt u ervan? Gigantisch mooi, echt leuk, rijden hebben ze hier, echt goed. Het assortiment is heel veel nou, echt. Ik ben net bij de fietsen geweest, maar ik heb nog lang niet alles gezien. Nee, het is heel groot hier. Waarom was u gelijk bij de opening? Ja, ik was gewoon nieuwsgierig wat er allemaal was, want ik kom wel eens vaker hier. En dan denk ik, hé, ik ga eens kijken bij de opening, kijken wat ze treffen, weet je wel. Ja. En dan met de fietsen. Wat heeft u gevonden? Nou, dit is een koe en een kip. Weet je wel, dan kun je je boodschappen opschrijven en de berichtjes opschrijven. Dat is hartstikke leuk. En voor de zier is dat toch enig. Maar toen u hier naartoe kwam, wist u niet van ik ga een koe en een kip kopen? Nee, natuurlijk niet. Nee, natuurlijk niet. Ja, je weet hier nooit wat je te zien krijgt. Dus echt iedere keer wat anders. Dus, aanwinst voor Venlo? Ja. Ja? Een hele grote aanwinst. Het is heel leuk, echt. Fantastisch. Veel plezier. Ja, dankjewel. Oh zo, ja, dan moet ik het ding afknippen. Als je nog niet meer werkt. Er zijn eigenlijk 3 hele belangrijke zaken die het pakhoes voor Venlo betekent. Op de eerste plaats is het een prachtige winkel voor mensen met een kleine beurs. Op de tweede plaats is het een winkel die echt belangrijk is voor het milieu. Ja? Doordat we hier recyclen is er gewoon minder afval. Hartstikke goed. En het allerbelangrijkste, in ieder geval wat mij betreft, is dat hier mensen werken met een arbeidsbeperking. Die gewoon wat dat betreft een mooie plek hebben om te kunnen werken, helemaal in hun kracht staan. En hier met veel liefde en plezier hun werk doen. Ja. En dat zijn 3 hele waardevolle punten voor onze stad. Ja. Is het niet zorgelijk dat het zo druk is al zo 's morgens, dat heel veel mensen toch zo'n winkel nodig hebben? Ik weet niet of het zorgelijk is. Kijk, in Venlo zijn heel veel mensen met een kleine beurs, dat is gewoon zo. En dan is het prachtig dat we het pakhoes hebben die dat aan kan bieden. Hè? Dat je hier gewoon, kijk, hier kun je namelijk echt winkelen. Vroeger had je natuurlijk een recyclebedrijf, maar dat was zeg maar een grote oude schuur waar het niet fris rook. Nou, hier kun je gewoon echt winkelen en dat is gewoon heel belangrijk voor heel veel mensen. En ja, ik zou ook willen dat veel meer mensen in Venlo een grotere beurs hadden. Maar het feit is dat niet zo is en het is gewoon heel fijn dat we deze plek hebben. Er staan heel veel mooie spullen. Heeft u zelf iets gezien? Ja, ik heb zelf al iets gezien. Ik moet zeggen, ik kom hier ook vaker. Met name omdat het zo leuk is. Ik hou van, zeg maar, waarom zou je nieuwe spullen kopen als oude spullen hartstikke mooi zijn. Je ziet hier vaak ook dat er dingen van vroeger, die vroeger bij je oma in het keukenkastje stonden, dat die hier nog zijn. Dus het zijn ook een soort van herinneringen. En ja, hier staan prachtige zaken.
eerst op.